De drokte had zelfs alles te krijgen bij 4 december en dat een groot deel van Nederland als Sinterklaas viert. Er worden joort 34% meer pakjes verwerken als oors. De internetwinkels doen het heel goed en daar profiteert een bedrijf als PostNL van. Als je kijkt naar de volumes die we doen, dan varen wij wel bij het feit dat we heel veel zaken doen van internet. Mensen vinden de weg naar internet om te bestellen en te kopen. Waarbij wij vaak het eindschakel zijn in het bezorgen van de pakketten bij de mensen thuis. Dat klopt. Ja, dit is echt het opvoerplein waar vannacht alle pakketten zijn binnengekomen voor ons gebied. En die worden hier door onze collega's van Caparis opgevoerd. Gaan via de machines en komen zo in de afvoergoten richting de chauffeurs in de busjes. En vanuit daar gaat het de busjes in en wordt het bezorgd vandaag bij de mensen thuis. Ja, chauffeur, dit is hectiek, hè? Ja, het is wel aardig heftig, Joortje. En wat neem je dat aan? Nou, de pakketten, hè, het aantal stops die je gaat. Meestal heb ik op deze 110. Nou, dat is goed wel aardig meer, hè? Als je het voor een beetje knap delt zetten, heb je zelf een plezier van, hè? Ja, is dat de truc? Ja, dat is een beetje de truc, ja. Wat voor route moet jou nou rijden? Ik rijd naar Olderlamer. Olderlamer, ik zeg Wolvergeel als ja, een stukje Wolvergeel en Zonnetje. Aha. Ja, wel een mooie route, hè? Het zuiden van de provincie. Ja. Ekkel is het meeste automatiseren, meeste handen blijven onmisbaar. Ja, dit is eigenlijk het gedeelte van het proces voor pakketten die niet over de machine kunnen. Dat betekent dat wij een handstraat hebben ingeregeld in Leeuwarden, zodat die pakketten die niet over de machine kunnen, omdat ze bijvoorbeeld te groot zijn, rond zijn of instabiel, nog met de hand kunnen worden gescand, kunnen worden gewogen, zodat die mee kunnen met de route. De binnenjoort extra meesken en busjes inzet. Personeel krijgt deze maanden geen verlof, want na Sinterklaas komt de drokte van de kriesdagen.